Gerard Graffant. Toen wij van Rotterdam vertrokken, met de Edam een oude schuit, met kakkerlakken in de midscheeps en rattennesten in vooruit. Toen hadden we een kleine jongen als ketelbink bij ons aan boord, die voor de eerste keer naar zee ging en nooit van haaien had gehoord. Die van zijn moeder aan de kade wat schuchter lachend afscheid nam, omdat hij haar niet durfde zoenen, die straatjongen uit Rotterdam. Hij werd gescholden door de stokers, omdat hij van de eerste dag, toen we maar net de pier uit waren, al zeeziek in het foksel lag. En met jenever en citroenen werd hij weer op de been gebracht. Want zieke zeelui zijn nadelig en brengen schade aan de vracht. Als hij dan schouwend met zijn ketels van de kombuis naar voren kwam, dan was het net een brokkie van hoop, die straatjongen uit Rotterdam. Wanneer hij s'avonds in zijn kooi lag en na zijn sjouwen eindelijk sliep, dan schold de man die wacht de kooi had, omdat hij om zijn moeder riep. Toen is hij op een mooie morgen, het was in de stille oceaan, terwijl ze brulden om hun koffie, niet van zijn kooi goed opgestaan. En toen de stuurman met kinine en wonderolie bij hem kwam, vroeg hij een voorschot op zijn gage voor het oude mens in Rotterdam. In zeildoek en met roosterwaren werd hij die dag op het luik gezet. De kapitein lichtte zijn petje en sprak met grokstem een gebed. En met een 1, 2, 3 in godsnaam ging het ketelbinkie overboord, die het ouwetje niet durfde zoenen, omdat dat niet bij zeelui hoort. De man een extra mokkie schoot aan, en het oude mens een telegram. Dat was het einde van een zeeman, die straatjongen uit Rotterdam.